Hallo allemaal en een hele fijne hallo allemaal. Hallo. En welkom bij alweer een aflevering van Vraag Vakantie. Hallo allemaal. Een hele fijne hallo allemaal. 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 Hallo. Dit seizoen vragen over bewustzijn. Plantmedicijnen, natuurmedicijnen, a.k.a. psychedelics, a.k.a. entheogenen. Of mijn visie, of kijk op het leven. Die drie onderwerpen die behandelen we dit seizoen. En dan zien we wel wat daaruit voorkomt. Maar tot op heden pakken jullie best goed op. En voor dat... Applaus. Ere wie ere toekomt, zeg ik altijd maar. En jeetje, een hele fijne hallo allemaal. Dat ten eerste, of had ik dat al gezegd? Ik weet het allemaal niet meer. En dit seizoen ga ik ook maar één vraag per aflevering beantwoorden, want dan kunnen we een beetje dieper. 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 Ja, dieper. Hallo. Op de materie induiken. En dat moeten wij weten. En ik ook. Maar ja, ik ben onderdeel van het hele bijverhaal. Dus. Overbodig. Laten we maar gelijk beginnen. Laten we gelijk met de deur in huis vallen. Ah, ik val even met de deur in huis. Had je die deur niet kunnen laten zitten dan? En zelf in huis kunnen vallen. Nu is mijn deur kapot. Van Björn Tax. Hallo Björn Tax. En beantwoord. En bedankt voor je vraag, Björn. Die tafel weer, hè? Wacht. Ik zit liever hier dan boven. Maar ja, daar hebben jullie last van. Of anders, misschien heb ik er geen last van. Er gebeurt in principe gewoon wat. Of jij er last van hebt of niet, ja, dat zijn jou. Sommige mensen denken ook, oh, heb je een piepje? En sommige mensen denken, jezus, piepje, weet je. Moet jij weten. Maar goed, van Björn. Beste Vincent. Kijk, dat begint al goed. Hoe kijk je naar jezelf op globale schaal? Niet eens zover als onderdeel van de natuur op deze wereld. De natuur op deze wereld? Of als stipje in het universum. Maar als mens uit de 7,753 miljard mensen op deze aardbol. Ben je frequent bezig met het onderdeel zijn van... het totaalplaatje of meer als individu in een grote vrije omgeving? Ja en ja. Ik ben met allebei bezig. Maar goed, met de tijd ben ik me er dan van bewust geworden... hè, dat ik als individu onderdeel ben van het goddelijke, geniale meesterwerk... wat wij leven noemen. Evolutie. En... je hoort heel vaak, ja, wie ben ik nou, weet je? Wat kan ik nou? Het heeft toch geen nut. Je kan er toch niks tegen doen, weet je? Ik ben maar alleen. En één mens kan de wereld niet veranderen, zeggen ze altijd. Althans, zeggen ze altijd. Dat hoor je regelmatig. Maar... nee, dat is helemaal niet waar, man. Kijk naar Martin Luther King, Moeder Teresa. Hoe heet die andere knakker? Gandhi. En ook, ja, ook een Michael Jackson of een Elvis Presley of weet ik veel wat, John Lennon met zijn Beatles, de Beatles. Allemaal individuen die een enorme impact hebben gehad op het leven hier op aarde. Als je weet hoe het universum werkt, karma, actie, reactie, dan ga je ook bewuster... om met het leven wat je hebt gekregen. En je bent ook bewust van wat voor impact jouw handelen heeft, ook jouw gedachtes, op het leven hier op aarde. Dus ja, dan denk je over het algemeen wel 1, 2, 3 keer na voor je actie onderneemt. Of voordat je überhaupt... een gedachte de wereld inzendt. Of dat je, weet je, bullshit loopt te vibreren. Want ja, heeft het nut, bullshit? Ja, om te lachen.
bullshit om te lachen. Maar als jij maar loopt de oude bakkeleien over een aanbieding bij de Kruidvat, ja, draagt ook wel bij aan het meeste werk. Maar ja, ik heb het liever over, nou, niet over bullshit dus. Maar goed, wie bepaalt er dan wat bullshit is, weet je, voor die mensen is een aanbieding bij de Kruidvat natuurlijk. De hele happening, weet je wel. Rennen. Kom, we rennen naar de Kruidvat. We doen die backpamper op en dan gaan we lekker de halve dag in de Kruidvat spenderen. Nou ja, jij liever dan ik, weet je wel. Doe je best. Ga lekker in die Kruidvat staan. Kan mij het schelen. Waar heb ik het over? Het is weer die druppel in die vijver, weet je wel. Die round and round, weet je, waar al die kringen uit voortkomen. Dus elke stap is er één. Elke gedachte is er één, elk woord is er één. Dus in die zin, vanuit die wetenschap, plus het feit dat je hier dan bent om liefde en licht te brengen, althans ik hoop dat ik dat een beetje mag en kan brengen, in deze af en toe rare wereld, hè? Dan ben je er eigenlijk wel constant mee bezig. Je bent niet afgescheiden van het geheel. Jij bent het geheel. En jij hebt daar impact op. Dus ik ben daar dagelijks wel mee bezig. Maar natuurlijk ook, ja, ook ik heb wel eens mindere dagen. Want het leven vuurt allerlei dingen op je af in deze 3D-realiteit. Waardoor je een beetje in de 3D-realiteit wordt gezogen. He? Waardoor je uit je hart gaat in je hoofd. Ik ga nu van de hak op de tak. Uit je hart in je hoofd. Ik wil niet zeggen dat het doel is, maar waar je dan als mens het meeste voldoening, het meeste geluk uithaalt, is om anderen te helpen. Onbaatzuchtig anderen te helpen. Anderen blij te maken. En dat moet ik weten. En jij ook. Maar volgens bepaalde filosofieën die ik als zeer logisch, niet alleen logisch ervaar, maar ook gewoon voel dat wel eens kan kloppen. En uiteindelijk komen alle religies en voorspellingen en profetieën komen allemaal op hetzelfde verhaal neer. En dat is dat verhaal dat wij liefde zijn. Hè? Wij zijn liefde, niks anders. Ik zeg altijd maar zo, het moment dat jouw moeder en vader bij elkaar kwamen. Hè? En het moment dat jij werd gecreëerd, echt het moment, die kracht, dat is wat jij bent. En dat is liefde. En daaruit bestaat dit hele motherfucking universum. Dus het universum is alleen maar liefde. En liefde is leven, liefde is creatie, liefde is evolutie. En daar maken wij allemaal onderdeel van uit. Ik noem het altijd het geniale, magnifieke, goddelijke meesterwerk. Er zijn geen eens woorden voor. Kijk om je heen, wat voor trip is dit, weet je wel. Fucking geniaal, toch? Maar goed, je wordt af en toe wel eens meegezogen ze willen ook dat je erin wordt meegezogen in die rat race, in die 3D-realiteit. Ze doen er alles aan om jou bij je hart weg te houden en in je hoofd. Maar goed, we zitten nu in een tijd van globale ontwaking, dus echt heel veel langer zal het niet meer duren, toch, Sjaki? Nou, jij bent niet Sjaki, jij bent een waterfles. En dan moet jij lekker weten. Hallo waterfles, bedankt voor het hydrateren van mijn lichaam. Lichaam. Althans, de fles deed dat niet zozeer als wel het vocht wat erin zat. In dit geval het water. Lekker water. En Sjaki die staat daar. Die staat op het dressoir. Toch, Sjaki? Sta je lekker op het dressoir? Hoor je dat? Sjaki is een beetje boos. Moet daar weten. Wil je erbij, Sjaki? Wil je even. Zal ik hem erbij halen? Of ik hem erbij moet halen? Ja, ik vraag het aan je. Je geeft geen antwoord. Ik haal hem er even bij. Kijk, daar staat hij. Sjaak van der Ham. Radio Bad Eend. Maar goed, we dwalen af. Dus
Maar goed, ook dat, omdat het niet, dus het feit dat je wordt een beetje wordt meegezogen, ook dat is onderdeel van het goddelijke meesterwerk. Het hoort er allemaal bij, weet je wel. Kijk, tenzij je een Boeddha bent die in Tibet op een berg zit de helemaal de fucking dag. Het is heel knap om de hele dag niet vanuit je hoofd, maar vanuit je hart te leven. Maar ja, ik probeer het altijd wel, weet je. Ik probeer bij mij in de winkel, ik heb een horecawinkeltje zoals de meesten wel weten. Ik probeer iedereen altijd met een lach de deur uit te sturen. Want ja, die lach, die blijft niet alleen bij de deur. Die mensen die gaan vrolijk de deur uit. En die doen lief tegen andere mensen. En die mensen doen ook weer lief tegen andere mensen. En dan, ja, de druppel. En die gaat zo lekker het hele universum rond. Dus ja, met allebei, Björn, wat is dit nou voor vraag, man? Nee hoor, ik had al verteld dat het een goede vraag was, toch? Ik weet het al niet meer. Maar je bent een individu in dit totaalplaatje. En het is aan jou om je hart te leven, weet je? Om gewoon je hart te volgen. En daar de mensen mee blij te maken. Want als jij je hartje volgt, dan gaat het hele universum zich om jou heen vouwen. Dat is een beetje het verhaal. Je hartje volgen. Dus ja, laat je niet meeslepen met... ik heb het vanochtend ook al gezegd. Kijk geen nieuws. Lees geen kranten. En ook die dingen, hoe noem je dat? Social media, lekker aan de kant. Ga lekker je hart leven, man. Ga lekker jouw unieke superkracht, jouw unieke talent delen met de wereld. Ga dat manifesteren, daar hebben we veel meer aan dan iemand die alleen maar loopt te blaten. Hoe heftig het allemaal wel niet is, of er ook in meegaat. Die nog onderdeel is van dit systeem, middels vorige gekrauwde, hapklare brokken die toch nergens opslaan. En dan denk ik dat we het allemaal wel weten waar het over is. Nee, ga lekker je eigen realiteit creëren. Dat lijkt mij een beter plan dan waar we nu in zitten met z'n allen. Weet je, dit systeem is gebouwd op ego. Dan kun je nagaan wat voor wereld we kunnen bouwen op liefde. Weet je wel? Dan valt hij weer uit. Ja, ik heb hem in principe niet meer nodig. Ik hoop dat ik je vragen beantwoord. Heb ik hem niet beantwoord? Dan hoor ik het graag van je, Björn. En ook van de rest. Weet je, als jullie denken van, wat bazelt hij nou allemaal? En volgens mij zit het toch wel even een stukje anders. Of Finn, je had het hier over. Maar een logische vervolgvraag is dan dit. En dan stel jij die logische vervolgvraag. En dan denk ik bij mezelf van, oh god, zo had ik er nog niet tegen aangekeken. En dan gebeurt er iets in mijn hoofd. En dan worden nieuwe verbindingen aangelegd. Evolutie. En dan op die manier helpen we elkaar op een hoger plan. Op een hoger plan. Ik hou er niet van om ermee te leuren. Maar ik loop even weg. En dan moet ik weten. Kijk, die t-shirts die gingen echt heel hard. Maar deze mooie bandjes. Daar liepen jullie dan... Regelmatig hoor ik van, goh, wat gave armbanden. Hoe komen wij daaraan? Nou, hier, zakken vol heb ik. Zakken vol. Dan heb ik die voor jullie geregeld en dan verkoop ik er wel wat. Maar niet dat ik denk van, goh, wat een hoop. En dat maakt ook niet uit. Ik doe het niet voor het geld. Deze fantastische rakkers zijn gemaakt door een medicijnbroer uit Colombia. En... door deze aan te schaffen. Hè? Het is bijna Sinterklaas en kerst. Dus ja, doe jezelf een leuke cadeautje, zou ik zeggen. Door deze aan te schaffen steun je de hele medicine community around the world. En de tribes in het regenwoud. Dus ja, waarom zou je het niet doen? Denk ik dan. En het kost geen tering. En die kan je allemaal vinden op... www.findustries.com. Of niet, dat moet jij lekker weten. Er staan ook nog een paar oude t-shirts op. En ik ben met een nieuw t-shirt bezig.
Ja, nog steeds. Ik heb nu al 7 of 8, 9 keer een foto gestuurd. Ik had hem bewerkt. En dat verkleint dan of zo de pixels. Maar ja, dat weet ik allemaal niet. Ik heb er geen verstand van. En waardoor de kwaliteit niet goed was. Maar, het is de bedoeling dat deze rakker op een mooi t-shirt komt. Kijk nou, moet je nou kijken. Het is nu net alsof Shaki, een hoodie op heeft. Dus dat Shaki eigenlijk mij is. Dus ik ben Shaki, nee, ik ben niet, ik ben Vincent. Dit is Shaki, Shaak van der Ham. Radio Bad 1. Radio Bad 1! Dus jongens, hebben jullie vragen over bewustzijn? Of plantmedicijnen? Of mijn visie op het leven? Ja, stuur ze naar jemoeder43@hotmail.com. Jemoeder43@hotmail.com. En dan gaan we daar weer een geweldig fantastische van maken, toch, Sjaak? Oh, wat een geweldige fantastisch. Nee, dan gaan we weer ons best doen. Heb ik nog wat te melden? Volgens mij niet. Jongens, maak er een hele mooie week van. Wees lief voor de ander. Gooi wat liefde en licht de wereld in.